Hallo, met Peter van sketchupd.be. Ik kreeg de vraag van Erik, hoe kan ik te weten komen wat de oppervlakte is van een gebogen vlak in SketchUp? Wel, dat kan via Entity Info. Nu, ik heb net zelf ontdekt dat er blijkbaar een verschil is tussen de Mac en de Windows versie, in die zin dat als je net hetzelfde doet op Windows, dat je hier blijkbaar dan niet area of oppervlakte te zien krijgt. Dus op Mac blijkbaar wel en op Windows voor een of andere reden dan niet. Nu, op zich nog geen paniek. Hoe kan je het dan wel te weten komen? Wel, ik heb twee alternatieve manieren. Eén is, stel je zou een materiaal toepassen op dit vlak. Daarna doe je een rechtermuisklik op dit vlak en dan doe je Area Selection. En dan ga je op die manier ook te weten komen hoeveel materiaal het is. Dus dat is een manier. En nog een alternatieve manier is, dan hebben we terug Entity Info nodig. Is dat, stel je hebt op Windows geen area. Maar je gaat dan naar View, Hidden Geometry. En dan select je met Shift ingehouden deze vlakjes. Dan ga je zien dat je wel sowieso te zien krijgt welke de oppervlakte is. Waarom? Omdat dit wil dat het lijkt op een gebogen vlak. Zijn deze secties allemaal gewoon rechte vlakjes natuurlijk. En daarvan is dan oppervlakte berekenen makkelijker. Dus drie manieren hoe je uiteindelijk de oppervlakte kan te weten komen van een gebogen vlak.